De verkeersproblemen op de N359 bij de Lemmer moeten opgelost worden door de bestaande dik om te pakken. Dat is het definitieve standpunt van het college van deputaire Steerten. De gemeente de Frieske Maarten wil graag een aquaduct onder de Sielroede, maar heeft de provincie dat net nodig, omdat de verkeersproblemen alleen in de simmer voorkomen. De woningbouwcoöperaties Elkien en Van Friesland kennen de afspraken die bij de gemeente Ljouwert maken binnen hoe de bouw van woningen in de sociale sector net nakomen. Het aantal wenten dat door de coöperatie gebouwd worden zo, wordt lang net hellen. Dit komt omdat er minder yield beschikbaar is. De keersvereniging LKC Sonnenborg in Ljouwert wil geen wedstrijden meer voor jongenskeertsers. Op een partij van jongens van 14 hier, op 16 augustus, hebben de jongens een gutte troep achterlitten in de klaaikamer. En boven dat binnen de vrijwilligers van de keersvereniging verbaal aanpakt door de jongens. Een weekje eerder, wie in Damwaard al hetzelfde gebeurt. Joen en vannacht een gratis alve in het waardgebied helpt de Zuidwien aan, want vrij krachtig. Morgen eerst nog een soort zinnen, letter in de bewolking daar, volgen hier wat buien. Er ziet een matig en vrij krachtige westenwind en het wordt dan 21 graden.